Nu een metrostation voor lokaal vervoer, maar ooit een heel belangrijk spoorwegknooppunt voor treinen naar onder andere Scandinavië, Warschau en Moskou. Dit is het verhaal van station Hoek van Holland Haven. Als aftakking van de bestaande spoorlijn tussen Rotterdam en Den Haag werd door de Hollands IJzeren Spoorwegmaatschappij een spoorlijn naar Maassluis gelegd. 2 jaar later, in 1893, werd de spoorlijn doorgetrokken naar Hoek van Holland dat 2 stations kreeg. Hoek van Holland Haven en Hoek van Holland Strand, een stukje verderop. De spoorlijn met als bijnaam Hoekse Lijn zou uitgroeien tot een belangrijke lijn voor internationale reizigers. Op Hoek van Holland Haven kon men namelijk overstappen op de veerboten naar Engeland. Het stationsgebouw, dat in 1893 is gebouwd door de HISM, was een typisch stationsgebouw met een hoog middengebouw en 2 lagere zijvleugels. Aan de ene kant van het gebouw waren de sporen te vinden. Aan de andere kant de kantoren van de Great Central Railway Company en de kade voor de schepen naar Engeland. Zo kon men makkelijk overstappen van trein op boot. Het representatieve stationsgebouw was zo een goed voorbeeld van een poort naar de wereld. De bouwstijl wordt gekenmerkt door sierlijke baksteenconstructies, versieringen en symmetrische ontwerpen. Het station kende 2 doorgaande sporen naar Hoek van Holland Strand en 4 kopsporen. 3 daarvan waren voor de lokale treinen naar Rotterdam bedoeld. Het kopspoor dat langs het stationsgebouw liep was bedoeld voor de belangrijke internationale treinen. Na de Tweede Wereldoorlog nam het reizigersaantal snel toe. Spoorwegarchitect Siebold van Ravenstein werd gevraagd om een nieuw station en terminal naast het oude stationsgebouw te ontwerpen. Hier volgde een gebouw met Italiaanse invloeden, zoals een langgerekte gevel met repeterende verticale geleding, iets wat je veel zag bij stationsgebouwen van deze architect. Het originele gebouw verloor hierbij zijn functie als stationshal. Desondanks bleef het een belangrijk herkenningspunt in Hoek van Holland. In de jaren 50 vertrok 's ochtends vanaf het spoor langs het gebouw om 7:10 de Rheingold Express naar de Alpen, vervolgens de Austria Express naar Oostenrijk, de Harz Express naar Bad Harzburg en de Scandex naar Scandinavië. In de avond kwamen vanuit deze richtingen juist treinen binnen, zodat men over kon stappen op de nachtboot van Stoomvaartmaatschappij Zeeland. Zelfs de Orient Express vertrok van dit station begin jaren 50. Door de groei van reizigersaantallen werden er vanaf 1960 ook steeds vaker internationale treinen vanaf de andere 3 kopsporen afgewikkeld. Bijzonder was dat tijdens de Koude Oorlog vanaf dit station treinen naar Warschau in Polen vertrokken. 1 rijtuig uit die trein reed al zelfs door naar Moskou. Bijzonder is ook dat dit in de jaren 90 uiteindelijk de laatst overgebleven internationale trein vanaf dit station zou zijn. Toen inwoners van Nederland in de jaren 60 steeds vaker een eigen auto bezaten, werden er op het station ook voorzieningen voor autoslaaptreinen aangelegd. Steeds meer reizigers kwamen daarna per auto en lieten de trein links liggen. In de jaren 80 kwam nog maar een kwart van de bootreizigers per trein. En zo werd de een na de andere internationale treinverbinding via Hoek van Holland Haven opgeheven. Aan een station kun je altijd snel zien dat het gebruik terugloopt. Sporen beginnen te roesten. Onkruid krijgt kans om te groeien. Sinds de opening van de kanaaltunnel in 1994 verdwenen de internationale treinen. Het station werd tot 2006 nog gebruikt door de Intercity naar Amsterdam, maar daarna bleven alleen de sprinters naar Rotterdam nog over. In 2017 werd met festiviteiten en de inzet van museumtreinen het afscheid van dit station en de spoorlijn tussen Rotterdam en Hoek van Holland gevierd. De treinverbinding werd opgeheven en de spoorlijn en stations werden verbouwd. Sinds 2019 rijdt de RET met een metrodienst over deze ooit zo belangrijke internationale verbinding. Het station van Hoek van Holland Haven speelde een lange tijd een belangrijke rol in de ontwikkeling en het imago van het dorp. Hoewel het voornamelijk als overstapstation diende, bracht het wel degelijk voordelen en invloeden met zich mee die de gemeenschap en de economie van Hoek van Holland hebben gevormd. Het station gaf de lokale bevolking ook gemakkelijker toegang tot de grote stad, wat gunstig was voor werk, educatie en handel.
Het station van Hoek van Holland-Haven is tegenwoordig dus een metrohalte. Het oorspronkelijke stationsgebouw staat er nu nog steeds, maar heeft nu een beperkte functie. Een deel wordt nu gebruikt als Japans restaurant. Er wordt bekeken of het gebouw meer te gebruiken is, bijvoorbeeld als culturele ontmoetingsplaats. Vanuit het gebouw van Stena Line is de voormalige toegang tot het stationsgebouw goed te herkennen. In de deuropening is een foto geplaatst van een treinperron. Maar in plaats van Hoek van Holland heeft iemand hier een foto van station Den Bosch opgehangen, dat een slordige 100 kilometer verderop ligt. Prima joh. Maar goed, wat zijn jouw herinneringen aan dit station? En ken jij nog een station met een bijzonder verleden? Laat het dan even weten in de comments onder deze video, zodat we ook daar een video over kunnen maken. En abonneer je ondertussen ook eventjes, zodat je geen station overslaat.